Vangrail, maar in 2012 van Robbie Williams en Feel. Het is jammer zo, maar dit is PC-café van 10 juli 2012. Het is tijd voor de column van de dag. En de column van de dag komt Joert van collega van het Fries Dagblad, Gerard Bos. Ik jette het hem al een week aan sissen. Jan van der Meij. Hij sprutst hoe dit programma, het PC-café. U's PC-café, zei Van der Meij. Ik van die mensen die niet mijn kersen hebben, maar die er wel binnen van de sfeer. Mooie woorden, terugte woorden. Ik zal maar met de door in huis vallen. Ik ben een van die mensen, met Van der Meij het zonder het zelfs te weten, hoe hier. Ik jou daar, heel dan niet mijn kersen, dat klopt niet. Ik heb wel wat met het kersen. Ik ken de regels een beetje, ik ken de meeste keertjes zo wat. En ik ging graag naar de PC. Machtig mooi. Maar voor de lol, naar zomaar een potje keertsen op een koude, witte, midden in lid we zeggen Mantgem, Arem of Wietmarsum. Nee, jou net. Jo hier het vanzelfs al lang en breed in de gaten. Ik had het beste excuus dat je hebben kunnen. Ik kom uit de woorden. Hikke en Tijn in de trode profronde verneemde Srusterveen. Werd we aan hutfietsen door en aan voetbal. Daar werd sneun toch echt zaterdag is. Werd een PC een computer is. En werd we bij een park aan bloemen tinken. En vanzelfs werd traaien uitsprutsen wordt als treien. En werd meestal de Telegraaf nog gewoon lezen in stedet van wat onhing je. Je zult maar een keertsleefhebber wezen. Dan denk je nou vast vreemde vogels die wat pieken. Nou ja, dat klopt het. Vreeg je maar aan Edward, mijn chef op de sportredactie bij het Dagblad. Hij is een echte keertsman, geen woordpiek. Op mijn eerste werkdag, jaren verleden alweer, gingen we toe het keertsen. Boske, zei er. Hoe zit het nou eens bij hem? Hij hem daar in Srusterveen ik altijd een merken? Waarop ik zei, ja wees, wie hij elke week een merken? Op zaterdag, mijn fruit en grieten. Tja, wist ik vol dat hier een merken bedoelde, dat dat bij het keertsen bedoeld wordt. Bij u in de woorden je het zoals gewoon een kermis. Maar goed, zwargen hoeft niet in te houden. Dat wil ik nou even duidelijk maken. Want ik weet het, de binnen ik verneem de keertsers uit te worden. En keertsverslagjouwers uit te worden, die binnen er ik. Neem Johan Mast, mijn goede collega van de Jouwte Kranten. Komt uit de rotte vallen, ik kan wel piek. Maar hem en het keertsen is dit goed kan, dus er is nog hoop. Kennen jou reken je er dan maar op dat er een dag komt, dan zorg je mij ik als keertsverslagjouwer hierachter bij de PC. Maar morgen net. Morgen dan kom ik gewoon als leefhebber. Want van wettenvries ont importvries, van kleikluut ont woordpiek, Van der Meij die hier gelijk. De PC, het keertsen, het is eens van u alweer. Dus ik zou zeggen, morgen bij de PC. PC-café. 3 minuten door Jan Bezan. Dankjewel, Gerard Bos. Dat is een mooie column. Hij ziet in het jaar 2000.